Dit beeld zorgen we heel iets minder. Ben die boeten touwtjes springen, voetballen of aan het klimrek hingen. Ze zitten heel iets meer achter haar beeldscherm. Dan ga ik meestal op de computer gamen of zo. Of wel eens gamen en buiten spelen op het trampoline. En dat wilst boetenbjatje juist zo goed is voor de ontwikkeling van Ben. Dat zocht ik directeur Jan Woudstra van de Tourmalijn. Zijn squallen had een plein vol met waterstafstellen, met toch help van Jantje Beton. We wonen aan de voorkant een Skaalplein. Uiteindelijk werd ik geen yield voor, maar met subsidie van Jantje Beton en van de Wenningbouwvereniging konden we hier wel een Skaalplein realiseren. Alleen nog op voorwaarde dat het Skaalplein aan een keer opgesteld wordt voor de week. Dus we hebben gezegd van, nou prima, dit Skaalplein is hier voor alle benen die er gebruik van maken willen. Hier is een soort jeugdjongens, hier een soort voetbal. Dus, en dat zullen we dus ook wel. Er wordt een soort gebruik van maken. Woudstra onderzocht op zijn eigen squallen ook het boatersgedrag van Ben. En ik daaruit doorblikken dat de trend van heel iets minder boetenboatje hem trots zet. Dags bloot Woudstra hammer in op het belang van boetenboaters plakken. Ik game liever dan buiten spelen, maar als ik boos ben, dan mag ik soms een week niet gamen. Jantje Beton hoopt dat gemeentes haar inzetten willen voor extra boaters plakken van Ben.